Het is 5 mei 1945, enige seconden over 8 uur. Goedemorgen, dames en heren, in bevrijd Nederland. U krijgt nu de eerste reportage van de reportagedienst van de NBS, de Nederlandse Binnenlandse Strijdkrachten, in bevrijd Holland. Dames en heren, deze reportage zal erg kort zijn. We zullen de deuren van de loods, waarin de wagen de laatste maanden heeft gestaan, nu wijd openzetten. We gaan de wagen starten en we gaan op pad om u door reportages van het wereldgebeuren op de hoogte te houden. Tot straks, dames en heren. Nadat men al op 3 mei in de Jamin-fabriek uitgebreid verslag gedaan had over de verwerking en distributie van het voedsel dat de geallieerden bij Terbregge dropten, wilden ze nu voor het eerst met hun in het geheim gebouwde reportagewagen op stap. Maar deze aankondiging was blijkbaar toch te optimistisch. Duitsland had dan wel gecapituleerd, maar de Canadese troepen die de macht over moesten nemen waren nog niet in Rotterdam gearriveerd. De binnenlandse strijdkrachten probeerden dit machtsvacuüm te vullen, maar een onderdeel met zelfgefabriceerde gevechtswagens werd desondanks door een Duitse patrouille onder vuur genomen. Waarschijnlijk daarom zijn de volgende opnamen met de reportagewagen van 8 mei bij de aankomst van de Canadese troepen op de Coolsingel. Hier is de reportagedienst van de Nederlandse Binnenlandse Strijdkrachten in Nederland. Dames voor het stadhuis in Rotterdam op de Coolsingel. Even daarna arriveerde een van de eerste geallieerden en kort daarop, ongeveer een kwartier nadat onze wagen hier aankwam, arriveerde de reportagewagen van een reis in Nederland. Ik vermoed dat u het ogenblik de muziek kunt horen, zodra je marsmuziek, en het publiek is hier vol afwachting van de dingen die komen zullen. Dames en heren, ik hoop dat u het gejuich hoort. Op het ogenblik verlaten de geallieerde officieren, naar ik meen, het stadhuis en worden door de bevolking toegejuicht. U hoort het gezang van de menigte. De wagen van de reis in Nederland draait er doorheen. U hoort, sorry dit. Op het ogenblik sta ik vlak achter de geallieerde officieren. De heren staan in de houding. Het volk is tot gezongen. Die reportages werden nog op kwetsbare glasplaat opgenomen en later uitgezonden op de 301 meter van de Middengolf. Verslaggever Koos Groeneveld is inmiddels bij de reportagewagen van Herreizend Nederland en vraagt aan hun verslaggever naar zijn eerste indrukken. Het blijkt de Schiedammer Arie Kleiwecht te zijn, die later in Hilversum carrière zou maken. Dit is de reportagedienst van de Nederlandse Binnenlandse Strijdkrachten. Zou u misschien iets willen vertellen? Wordt dit opgenomen? Ja, wij zijn vandaag met de reportagewagen van een reis in Nederland via de plaats Wageningen Holland binnengekomen. Voor ons is dit een onvergetelijke dag geworden. De menigte langs alle wegen stonden met vele vlaggen naar ons te zwaaien. En deze dag zal voor ons hele leven lang bewaard blijven. We zijn van Wageningen over Zeist langs Utrecht doorgegaan naar Hilversum. Omdat wij als mensen van de radioomroep het eerste wilden zien hoe het met onze omroepstad ervoor stond. Door deze wijze van de overgang van de oorlog hebben wij Nederland ontzaglijk veel te danken dat ons land gespaard is gebleven van alle vernielingen. Daardoor troffen wij ook in Hilversum weinig vernield aan, zo ook in dit hele gebied. Als we meer naar het oosten van het land komen, zien we daar eigenlijk meer ellende en meer vernielingen. Doch overal is de bevolking even blij en even enthousiast. Wij zelf zijn ontzaglijk voldaan om het feit dat wij hier in Rotterdam een levende, springlevende bevolking met een ontzaglijk groot enthousiasme aantreffen. Vanmorgen
zijn wij om ongeveer 7 uur gestart. En ongeveer om 19:00 reden wij de linie binnen, waar dan tot kort de scheiding was tussen de Duitse en de Engelse troepen. Het Canadese eerste leger vergezelde ons en heeft ons tot ongeveer het pleist bij Soestdijk gebracht. Deze tocht, langs alle kanten stonden de mensen met duizenden te juichen. Achter ons, en dat is een feit wat ik ook ogenblik ook hier voor de Binnenlandse Strijdkrachten wil vertellen, omdat voor deze mensen het een iets wonderlijks toe zal klinken, reed een Bren Carrier waarop naast de Engelse boordschutter ook aanwezig was een Duitse hoge officier om aanwijzingen te geven waar eventueel nog Duitse weerstandsnesten zaten. Zo is de situatie op het ogenblik ook. In dat hele gebied ziet men op het ogenblik Duitsers gewapend lopen met Engelse Tommy guns om eventueel hun eigen nesten op te ruimen. Dit is voor ons ook een zeer verheugend feit, omdat onze eigen Hollandse jongens, waar al zoveel slachtoffers onder gevallen zijn, door het toedoen van die rotmoffen, gelukkig gestaan zijn. Dan is het voor mij persoonlijk een zeer verheugend feit dat ik als eerste van de geallieerden hier de burgemeester Oud ben ontvangen. En ook omdat ik in dit stadhuis in Rotterdam vertrouwd ben, doet het mij nog veel meer genoegen. Dit is dan hetgeen wat ik wil zeggen. Ik ben blij ook dat de bevolking hier ons zo enthousiast heeft ontvangen. Ik mag u misschien nog even iets vragen voor deze microfoon. Van Rijden kwamen wij met onze reportagewagen aan, zodat ik niet kon zien wie er aankwam. Ik heb de luisteraars verteld dat ik dacht dat het geallieerde officieren waren. Maar ik heb begrepen, u bent van de reportagedienst van Herreizend Nederland. Nederland. Ja, wij zijn Hollandse officieren, ingedeeld bij het militair gezag. Dames en heren, er wordt mij bezocht of de districtscommandant van het strijdend gedeelte, een Ferdinand, een welkomstwoord even aan de reportagestaf van Herreizend Nederland mag toevoegen. Ik geloof dat ik namens de binnenlandse strijdkrachten in het district Rotterdam spreek, het strijdend gedeelte, wanneer ik hier mijn bijzondere dankbaarheid uitspreek aan onze geallieerde vrienden die ons... in deze tijd en juist in deze dagen zoveel steun bieden. Dames en heren, er is me zojuist verzekerd door iemand van de politie dat burgemeester Altwieter werkelijk gaat komen. Er wordt hier ruim baan gemaakt. Ik hoor iemand ja roepen, ik zie nog niets. Ja, ik zie nu de mensen van Herenigd Nederland gaan weg. Het schijnt dat in de tussentijd het leger stond te wachten op burgemeester Alt. Daar komt burgemeester Alt, dames en heren. Komt de trappen van het stadhuis af. Ik zal proberen of ik... U hoort hoe het volk juicht. Ik zal proberen of ik burgemeester Oud nog even voor de microfoon kan krijgen. Ik weet niet of het lukken zal. We zijn hier met een reportage van de Nederlandse Binnenlandse Strijdkrachten. Misschien zou u nog een paar woorden voor onze microfoon willen spreken. Ja. Ik zal graag voldoen aan het verzoek om nog een paar woorden te spreken voor de microfoon van de Nederlandse Binnenlandse Strijdkrachten. Ik wil beginnen met een woord van oprechte hulde te brengen aan die Nederlandse Binnenlandse Strijdkrachten. Ik heb in de laatste maanden veel van hun voorbereidend werk gemerkt. Want ik wil u wel eerlijk zeggen, ik heb in de laatste maanden hoe langer hoe meer het gevoel gekregen dat ik ook bezig was om een illegaal te worden. En u weet, een illegaal, dat is iemand die ondergronds werken moest, nu niet meer. Ze zijn nu gelukkig allemaal boven de grond gekomen, tot onze grote vreugde. Maar die ondergronds werken moest om voor te bereiden de bevrijding van Nederland. Die bevrijding is nu gekomen. Ik hoef het hier in Rotterdam niet te zeggen. Het is vandaag in onze stad een en al vreugde. Ik heb zo even een ogenblik mogen spreken voor de microfoon van Herreizend Nederland. Dat was een groot feit voor mij weer voor een vrije Nederlandse microfoon te mogen spreken. En ik heb gezegd dat wie op het ogenblik Rotterdam ziet, die krijgt maar één indruk. En dat is de indruk van een echte Nederlandse ouderwetse koninginnedag. Die koninginnedag die wij zo lang gemist hebben, die hebben wij nu vandaag hier. Je hebt er allemaal zo duidelijk van doen blijken door de vaderlandse liederen te zingen. En je hebt er ook van doen blijken door telkens weer die kreet aan te heffen die ons Nederlanders uit het hart is gegrepen. Leve de koningin! Leve!
Het is op het ogenblik een ontzaglijk gedrang. De burgemeester probeert met mevrouw Oud in zijn auto te verdwijnen. En wij zullen in onze reportagewagen verdwijnen en zien dat we u uit van andere punten van de stad nog enige reportages maken.